Zayevi Move, Yeah, Jago. with Boss Production. Check die. Als ik trap en ik breek, hij weet wie is ik. Zo stip, stip, stip. Die mannen raak nagelen, weet dat ons is niks. Als ik trap en ik breek, hij weet wie is ik. Zo stip, stip, stip. Die mannen raak nagelen, weet dat ons is niks. Als ik trap en ik breek, hij weet wie is ik. Zo stip, stip, stip. Die mannen raak nagelen, weet dat ons is niks. Ja. Oké, ja. Die mannen raak naar. Hele geld is klaar, ja. Je kan dan daar. Hele geld is klaar, ja. Die mannen raak naar. Hele raak naar, ja. Ik kan zien baas in die game. Tellen anders dan lijm. Ik kan zien van die fame, ik kan zien van mijn eigen neem. Ja, ik ben net wat fame. Ik kom rearrange die game. Ik kan daar niet op tussen in die game, ja. Die mannen raak naar. No. Als ik trap en ik breek, hij weet wie is ik. Zo stip, stip, stip. Die mannen raak nagelen, weet dat ons is niks. Als ik trap en ik breek, hij weet wie is ik. Zo stip, stip, stip. Die mannen raak nagelen, weet dat ons is niks. Als ik trap en ik breek, hij weet wie is ik. Zo stip, stip, stip. Die mannen raak nagelen, weet dat ons is niks. Wait, Rama, ik kom deze met die mama's. Ali papa's, kijk, ik is daar niet eens te leiden. Nou maar zal zijn, hij kijkt aan mij. Ik make guys doen dan na 6 AM in Dubai. Ik wijs Bobas, leid die guy. Er is niet niks, die komt niet zo kwai. Ik wijs op dat ik is airy. Die mannen raak naar en dan weet ik dus niks. Zo stip. Als ik trap en ik blik, hij weet wie is ik. Zo stip. Satan. Ja. Wat is die tijd, Boeta? Wat is die tijd? 05. Het is tijd om eens te gaan. Tijd om uit te staan, zo. Als ik trap in een plek, hij weet wie is ik. Zo stip. Die mannen raak nagelen, weet dat ons is niks. Als ik trap in een plek, hij weet wie is ik. Zo stip. Die mannen raak nagelen, weet dat ons is niks. Als ik trap in een plek, hij weet het is niks.